Ja, dat is zeker een drang. Voor naar de rommelmarkt te gaan zou ik zeker een kermis laten. Zeker. Zeker, sta vroeg op. Om 5 uur dikwijls al. Ja, want we zetten in het donker nog uit. En die verkopers, die rommelaars, die staan er al van 2 uur 's nachts. Die slapen in een auto of zo. Ja, ze doen er ook veel voor, die mensen. Kijk, dit zijn lange dagen en we zijn wel moe als we thuis komen hoor. Om 4 uur zijn we maar weer thuis.